Goeiedag lieve mensen en welkom terug bij Jaspers Moestuinmagie. Vandaag ga ik jullie laten zien hoe ik de vijgen uit de moestuin zelf verwerk tot een heerlijke vijgenjam. Laten we beginnen. De ingrediënten zijn natuurlijk goed rijpe vijgen uit de tuin. Hoe ik zie dat ze rijp zijn kan je altijd even terugkijken in de video daarover. Die zal ik nu in beeld zetten en even in de beschrijving zetten, mocht dat in beeld zetten niet werken. En het tweede belangrijke ingrediënt is natuurlijk suiker, want in jam hoort officieel gewoon suiker. En zelf vind ik het ook lekker om daar nog koek- en speculaaskruiden aan toe te voegen, want dat geeft een extra smaakje. Maar dat doe ik wel alleen bij die in de herfst. In de zomer vind ik dat niet zo nodig. De jam zelf gaan we opslaan in glazen potten met een blikken deksel. Het zijn gewoon herbruikbare potjes uit de supermarkt. En als laatste gebruiken we ook nog een mes om ze open te snijden natuurlijk. En om alle jam bij elkaar in te koken gebruiken we nog een grote pan. Om de vijgenjam te maken beginnen we met de steeltjes eraf te snijden. Ik laat zoveel mogelijk van de bovenkant van de vijg er wel op zitten, zodat echt net het steeltje eraf is. Ik zal hier aan de binnenkant ook laten zien. Want dit is de volgende stap, je snijdt ze door midden. Dit bovenste stukje hier, wat gewoon wit is, laat ik zoveel mogelijk expres van erin zitten. Want daar zit vaak wat van dat sap in, wat weer een beetje helpt met een jamstructuur behalen. En op die manier gaan we langzaam de pan opvullen. En als ik er dan zo eentje erbij pak, ja, hier is het steeltje al een beetje afgebroken. Dus dan hoef je echt alleen dat bovenste stukje eraf te halen. En dit hier is gewoon prima. En die snijden we ook mooi naar binnen. Dan kan je altijd de binnenkant even bekijken. Dat er geen schimmel of iets in zit. Heel soms wil dat voorkomen. Gelukkig niet zo vaak. En dan op die manier kunnen we langzaam maar zeker de pan gaan opvullen. Nu alle vijgen klaar liggen in de pan, is het tijd om de suiker toe te gaan voegen. Voor jam hoor je officieel een verhouding aan te houden dat 60% van de jam uit suikers bestaat. Dit is dan inclusief de suikers van het fruit zelf. Ik hou daarom zelf ongeveer 50% fruit, 50% suiker aan, want in dat fruit zit ook nog wat suiker. Dus dat betekent dat ik op 100 gram vijgen ook 100 gram suiker gebruik. Dus nu voegen we de suiker toe. En optioneel kan je op dit punt ook nog eventuele kruiden toevoegen. Ik kies zelf daarbij voor de speculaaskruiden, dus die gooien er nu ook gelijk nog even bij. Ja, de verhouding daarvan is wat men zelf fijn vindt. Soms wil die niet helemaal meewerken, kan je het makkelijkste eraf draaien en lekker een flinke hoeveelheid doen. Maar dit is natuurlijk afhankelijk van je eigen smaak. Dit geheel brengen we al roerend aan de kook en blijven we continu doorroeren zodat het niet aanbrandt. Dit laten we dan een paar minuten, ongeveer 5 tot 10, zachtjes al roerend inkoken. Pas op, suiker wordt echt enorm heet, warmer dan kokend water. Wees hier dus voorzichtig mee. Optioneel is ook nog om met bijvoorbeeld een aardappelstamper ervoor te zorgen dat je de vijgen nog even fijn stampt. Sommige mensen vinden het lekker als die goed fijn zijn gestampt. Sommige mensen vinden het juist lekker om er nog een paar grove vijgen in te hebben. Dit is dus volledig afhankelijk van je eigen voorkeur. Doe gewoon wat je zelf fijn vindt. Of als je die hebt, is natuurlijk een staafmixer nog veel sneller. Nu we de vijgen hebben ingekookt, is het tijd om het te gaan verwerken. We kunnen ervoor kiezen om het direct op bijvoorbeeld een pompoen of courgettepannenkoek te doen. Daar heb ik laatst een filmpje over gemaakt. Of je kan ervoor kiezen om er gelijk vijgenflappen van te maken. Hoe ik dat doe ga ik in de volgende video uitleggen, dus hou het kanaal in de gaten. Maar we gaan nu ervoor zorgen dat we het in jampotjes bewaren, want op deze manier zorgen we ervoor dat we het maandenlang kunnen bewaren. Zodat ik er straks in de winter en in het voorjaar in de lente ook nog lekker van kan genieten. Als we het er zometeen in hebben gedaan, is het belangrijk dat we ze op de juiste manier vullen. Dus dat laat ik nu eerst even zien. Als je de deksel eraf haalt, dan kan die eigenlijk eerst door naar links te draaien 2 keer een klik geven. En daarna draaien we hem pas in 1 keer strak door naar rechts. Dat is 1, dat is 2. En dan in 1 keer naar rechts strak dicht. Dus dat is de manier waarop we dat doen.
Het erin gieten doen we zo kokend heet mogelijk. Hierdoor zorgen we ervoor dat het steriel is. Als het er kokend heet in zit en het koelt vervolgens af, dan zuigt het daardoor zichzelf vacuüm. De combinatie van kokend heet, oftewel steriel, en vacuüm verpakken, dat zorgt ervoor dat het zo lang houdbaar is. Samen met natuurlijk ook al die suiker die erbij in zit. Het is belangrijk dat we dit ook zo snel mogelijk aanstampen. Als het een beetje in de trechter blijft hangen, kan je natuurlijk altijd de achterkant van de lepel gebruiken om het er even goed doorheen te duwen. Maar deze trechter is dus optioneel. Dat vind ik zelf voor de veiligheid fijner, maar als je het er gewoon zo in één keer in kan gieten, dan is dat natuurlijk ook gewoon prima. Zorg ervoor dat de pot goed gevuld zit tot aan de rand. Want dan heb je geen valse lucht in de pot zitten. Als je te veel valse lucht in de pot hebt zitten, dat kan juist weer ten koste gaan van de houdbaarheid. Het laatste stukje van het vullen met een trechter kan soms wat lastig zijn. Maar als je hem schuin houdt terwijl je hem wegtrekt, dan zorg je ervoor dat je zo minimaal mogelijk knoeit. Dat zal ik hier zo meteen ook even goed laten zien. Maar als je hem helemaal perfect op de juiste hoeveelheid kan afvullen, dan is dat natuurlijk nog altijd beter. Als die goed gevuld zit, kunnen we om ervoor te zorgen dat we hem niet alles eruit gooien, netjes schuin houden. En dan stopt het met eruit te lopen. En dan kan je het weer even terug in de pan gooien. En nu doen we zo snel mogelijk die deksel erop nu het nog goed heet is. Dus we draaien hem 2 keer naar links. 1, 2 en in 1 keer strak naar rechts. Pas op, die pot is gloeiend heet. Dit kan je het beste met een handdoek doen. Ik doe het even snel zo. Maar normaal raad ik aan om het met een handdoek te doen, want het is gloeiend heet. En dat is hoe ik vijgenjam maak. Deze kan je gewoon zo heel lang bewaren. Maar als je hem op een gegeven moment openmaakt, moet hij wel in de koelkast. Hij is dan nog maar tijdelijk houdbaar. Ik zou altijd van tevoren gewoon even kijken, ruiken en proeven hoe het eruit ziet. Gewoon voor de zekerheid. En ja, binnenkort ga ik hier nog een keer vijgenflappen van maken. En ik ga jullie ook laten zien hoe ik dat doe. Dus ik zou zeggen, hou het kanaal in de gaten. En voor de rest wil ik jullie bedanken voor het kijken. En hopelijk tot de volgende keer.